De fracties van de VVD en het CDA komen met een moosje dat theater weer opname worden mat in die basisverkenning. Ze had dochs nog yield voend van het Frieske theaterzelskip. Het liep samen in. Ik ben nog wat voorzichtig, dat is mijn aard eigenlijk net, maar ik verneem dat ik daar, nog steeds verneem wel dat iedereen het mij ondersteunt, dat er ook niet, maar ik ben wel, er begint wat te gloren. Uit grien Ik heb misschien wel voor 5 grote kansen nemen die ik bij het theater kregen heb. Dus ja, daar ben ik heel blij mee. En vooral ik voor de meesten naaien. En in deze liedserie die hier zit, die wil ik heel graag meenemen naar voorstellingen van het theater straks. Dus ik ben heel blij dat wij kunnen. Dank ik alle politici, ook hier, vooral hier provinciaal, die zich zo inzet hebben voor u. Maar het moet 20 juni moet er een motie indiend worden, die moet aangenomen worden. En we weten ook nog net hoe het eruit ziet. Maar kijk, het signaal is op dit moment dat er een meerderheid is van Fries toneel, Friese taal en cultuur, moet er een rijksverantwoordelijkheid blijven. De PVV zullen 2 weken de motie van de VVD en het CDA stiepje. Dat betekent dat er een kamermeerderheid is voor het behoud van theater. Voorzitter Been Bilker is blied, maar tegelijk weeromhoudend. De nieuwe subsidieregeling zou wel eens leger uitvallen kunnen.